Ik denk dat weinig stofferen dat zeggen kan van of ook had er een zoon of een dochter in de zaak om dat te zeggen kan. We hebben de statuszaal 2 keer stoffeerd. Dat komt bijna niet voor. Nou ja, ik vind het ook mooi om met mijn heid samen werken te kunnen. En ja, dat is op zich al heel speciaal in deze tijd. Nu hebben ze de keuze vallen op een 100% Trevira, een vloersstof uit Parijs. Dus een mooie rijke uitstraling, maar tegelijk ook een vlamvertragende werking. Het gaat om 52 bankjes. En er gaan straks net zo volle staat alleen als dat er bankjes binnen. Maar ja, we houden de hele zaal mooi intact. Dit is dus een van de lagen. Nou, er zit dan rondom is het dan niet. En er zitten dan 3 knopen in. Dat is alleen dat de nietsjes eruit halen. Maar bijvoorbeeld bij zo'n aanblijving, ja, dan met de nietsjes en de meubelnagels er al weer uit. Dus het is eerst heel wat voorwerk voordat we het weer mooi stofferen kunnen. Ja. Kun je nog goed herinneren, je 28 jaar geleden, toen jou hier met Dwaande winnen? Ja, weer een heel eind verder. Ik heb er alleen nou spijt van dat ik er niet wat verder uit moet zetten. Als ik toen weet had ik het nou weer bekleden mocht, dan had ik nog minder sloopwerk gehad. Wat is nou leuker, het sloopwerk of het stofferen? Nou ja, het stofferen is vol leuker. Maar ja, mijn heid had altijd al geleerd van ja, je moest eerst leren slopen. Want dan kun je begrijpen hoe iemand in de koers zit. Ja, dan kun je beter stofferen daarna. We hebben wel eens een klein meningje verschil, maar dat hoort erbij. Hè. Maar ook niet als 2 zuurtjes hier aan de tafel zitten. Maar ja, ik vind geweldig dat hij in de zaak zit.